vanavond in Waakhond op Sky TV. Eendaagse actie met blokkade van de Universiteitscampus door universiteitsstudenten die dreigden te worden afgeschreven vanwege te lange duur van hun studie, stopgezet. Kwestie studielimieters kwam ook in de Nationale Assemblée ter sprake. Lianda Bonapart studeert af als master in het Spaans als vreemde taal. En het tweede en laatste deel over Mark Zuckerberg en zijn groep, de grondleggers van Facebook. Een protestactie met blokkade van de campus van de Anton de Kom Universiteit aan de Leesweg vrijdagochtend door studielimieters. Dat zijn studenten die dreigden te worden afgeschreven vanwege het feit dat ze vele jaren langer doen over hun studie dan is toegestaan, is beëindigd nadat gesprekken op gang zijn gekomen met het universiteitsbestuur. De werknemersfederatie Anton de Kom Universiteit was solidair met de actie. Deze federatie bestaat uit de Bond Technisch en Administratief Personeel Universiteit, de Bond Personeel Medisch Wetenschappelijk Instituut en de CELOS Werknemersorganisatie. Nou, in het kort komt erop neer dat we al langer dan een jaar bezig zijn om bepaalde punten van ons gerealiseerd te krijgen. Maar dat de universiteit en het ministerie van Onderwijs niet naar ons luisteren. Het gaat om afwikkeling van de CAO, goede afwikkeling van de CAO van 2014-2015. Het gaat om 3 periodieken die we moeten krijgen. Het gaat om 200 gulden, 300 min 100 gulden die we moeten krijgen van vorig jaar. Gratificatie. Het gaat om een nieuwe salarisstructuur voor de universiteit. Het gaat om garantie dat op uiterlijk 26 van de maand salaris gestort wordt. Het gaat erom dat de directeur, het bureau van de universiteit moet ophouden met verdeelheerspolitiek invoeren. Het gaat om zoveel meer. Nou, wat er gebeuren moet is dat de minister daarheen moet leiden dat de zaken die we opnoemen gerealiseerd worden. Is de actie voor vandaag geschrapt? Daar doe ik geen uitspraken over. Ik doe het beroep van hieruit op de directies van de instituten. Om als ze dapper zijn, dat ze tegenover die mensen dapper moeten zijn. Dan ik denk om een moeilijke strategie. En als de directeur van CELOS een boodschap heeft, laat die boodschap aan de bond sturen. Daar wil ik het laten. Want ik voor vergaderen, jou kan vergaderen op CELOS sturen. Ik laat het hierbij. Maar in elk geval, de mensen, want je moet rekening houden dat de universiteit, MWI, CELOS, universiteit is ons bezit. We moeten morgen kunnen doorwerken. Dus we gaan niet werken aan vernietiging van waar we bezig zijn. Als je werken toelaat, ga je met ons mee en luister goed naar me. Pers dit jaar, las dit jaar. Als je met werken toelaat, ga je met ons mee naar onderwijs. Maar we kunnen ons best indenken dat het verkeer niet toelaat dat je daar aankomt. En dat de locatie om 10 uur, we moeten tactisch manoeuvreren, dat je om 10 uur dan je locatie opzoekt. Nog een keer, we vertrekken nu naar onderwijs. Vooropgesteld dat het verkeer het toelaat. En om 10 uur gaan we verder vergaderen op locatie. Dat wil zeggen, niemand neemt telefoon op locatie. Ja? Oké, mensen, en dan zullen we op locatie bespreken wat we verder doen. Ik denk dat de studenten, laat mij als volwassene en als voorzitter van de WFU, op jullie het beroep doen. Wij betalen belasting voor elk van jullie om te studeren. We gaan niet goed praten dat mensen 20 en 25 jaar doen over een bepaalde opleiding. Maar we kunnen ons wel indenken dat je zegt van luister nou.
Geef mij een juiste studiesfeer. Als je prestatie van me wil hebben, geef mij de juiste klimaat om te studeren. Laat het niet zo zijn dat we gepest worden. En laat me rekening houden dat wij, studenten, meestal dat wij moeten zorgen dat we de eindjes aan elkaar moeten knopen. Laat me ook daar rekening mee houden. En laat mij een zodanige overdrachtstechniek hebben dat wij heel vlot de stof kunnen verwerken. Dus het mes snijdt aan twee op drie kanten. Maar hoe kan een regering, maar kan je beleid nou? Hoe kan een minister van Onderwijs, hoe kan de regering toestaan dat mensen al zo ver zijn in hun studie, dat je helemaal in normaal studeren? Heb je niet de verplichting om programma's voor te stellen? Heb je niet de verplichting? Ik ben bouwen osso, dat ben osso nog maar. Dat is voor jullie geen groen licht om maar niet te blijven studeren. Ik ben bouwen osso, dat osso nog maar. Dan heb je tijd naar osso. Dat heeft dan alle dingen bij feesten of zo, dan doet dat niet. Maar je kan niet zeggen van dat is kapitaalverlies als men niet zou zeggen, kapitaalvernietiging als men niet zou zeggen van je hoeft niet meer te studeren. Dus we hopen dat die studenten meenemen wat we zeggen. We zien in elk van hun mensen die straks het land gaan moeten overnemen en we hopen beter dan de huidige generatie. En we hopen dat jullie ophouden om niet te studeren. En aan de studentenorganisatie zelf, het kan niet, de studentenorganisatie moet de handen in eigen boezem steken. Hoe kan het zover zijn gekomen? Hoe kan het zover zijn gekomen? Als je echt een organisatie bent, dan dien je continu aandacht te besteden aan de belangen van jouw leden, van de studenten. Nogmaals, als jullie alles doen, studenten, wat je moet doen, wees ervan overtuigd dat wij daar zijn om jullie te poweren. Strijders, strijd! Strijders, strijd! Strijders, strijd! In de Nationale Assemblée is er eerder deze week ook vergaderd over de kwestie studielimieters. Onderwijsminister Robert Peneu had daarbij bepaalde inzichten die niet door de gehele Assemblée gedeeld werden. Wanneer wij in een samenleving zitten met normen en wij zitten met onderwijsinstituten, dan betekent dat ons onderwijssysteem op dit moment is gemaakt op basis van een bevorderingssysteem en een klassensysteem. Op de lagere school heb je bevorderingsnormen, u gaat over. Op het VOJ hebt u het, op het VOS hebt u het, maar op een universiteit, en daarover kom ik nu, zijn er ook normen. En daar praten we niet over het bevorderen of overgaan. Wij praten over het behalen van een vak met minimale cijfer 5,5. En wij praten over een examenreglement. En een examenreglement die gestoeld is over doorstroming. Op de universiteit ben ik geconfronteerd geraakt op aandringen van enkele leden van uw parlement, het lid Bouva, mevrouw Rosselli als voorzitter van de vaste commissie, om mij te vragen als minister, er is een problematiek op de universiteit met limieters. Wat doen we? Er is toen een besluit genomen en het besluit is genomen in bestuursverband. En toen ik dat besluit onder ogen kreeg, heb ik ook zelf gezegd, iets is onkan. Op een gegeven moment, op hetzelfde moment toen de jaarrede hier van de president werd gehouden, op 30 september, zag u me met allerijl uit die zaal hier rennen, want het bleek dat de studenten zich aan het groeperen waren voor een actie. Ik ben toen als minister in mijn hoedanigheid met alle studenten gaan praten. En ik ben een man, ik confronteer me met de feitelijke situatie. Ik ben niet bang. God is met mij.
En ik heb toen met alle studenten gesproken. En ik heb toen gevraagd in de zaal, om welke collegegroepen gaat het? En ze hebben me aangegeven, het was 2013, 2014. Het ging 2014, 2015, want in het eerder besluit is er geen probleem met de groep van 2014, 2015. Omdat daar dat besluit is genomen, mevrouw de voorzitter. Dat studenten die in de B2 met maximaal 4 vakken zitten en een thesis tot in 2017 de mogelijkheid kregen om af te ronden. Maar toen kwam er een ongenuanceerde regel en er stond: alle studenten in het collegejaar 2013-2014 worden afgeschreven. Toen heb ik de studenten gevraagd, alle studenten die daar in die zaal waren, schrijft u een brief naar mij, individueel, want ik wou niet collectief, want ieder probleem is apart. En die brieven zijn naar me geschreven en het was 120 brieven. Ik heb van vrijdag naar maandag tot in de ochtend gewerkt om al die verhalen te lezen. Bepaalde waren ouders overleden, sociaal-maatschappelijke problemen. Andere waren, ik doe al 7 keer het vak, ik haal dat vak niet. En uiteindelijk is toen in de bespreking met de studenten gevallen het woord struikelvakken. Oké. En ik interpreteer een struikelvak vanuit mijn didactische basis op basis van 3 inzichten. Had de student het gewenst kennisniveau om dat vak te kunnen halen? Was de docent in staat om zodanig het werk op te stellen om terug te kunnen denken in het kennisniveau van die student? Wij praten didactisch over de beginsituatie. En punt nummer 3. Was alles wel in place? En waarom heeft betrokken student dat vak niet gehaald? En dan kunnen we nog 4e punt aanhalen. Waren er sociaal-maatschappelijke factoren, terwijl het vak niet hoeft te heten een probleemvak? U begrijpt me, parlementsleden, toch? Oké. Uiteindelijk is geconstateerd, mevrouw de voorzitter, dat ik heb gezegd, oké, ik accepteer het vak een struikelvak. En ik heb toen gezegd, laten wij voor alle studenten van 2013, 2014, die in de B1 met maximaal 3 probleemvakken zitten, de mogelijkheid bieden om in de 3e en de 4e week november de kans te krijgen, maar met de randvoorwaarde dat voor de probleemvakken en er extra crashcourses met opdrachten gedraaid gaat worden om het rendement om dat vak te behalen. Die beslissing en dat akkoord is bereikt. Toch? Dus waar het was iedereen afschrijven, dat is nu gewijzigd, mevrouw de voorzitter. Alle studenten van het collegejaar 2013-2014 die in de B1-fase met maximaal 3 vakken zitten, worden samen met crashcourses extra colleges gedraaid dat ze de vakken behalen. En dan is het probleem van het afschrijving voor de groep opgeheven. Wat er wel speelt, mevrouw de voorzitter, is dat ook is gebleken dat bij bepaalde probleemvakken, en ik ga dat vak noemen, natuurkunde DP, bepaalde studenten van 3 verschillende docenten college hebben gehad. Bij de een 2 keer niet gehaald, bij de andere 2 keer niet gehaald, bij de 3e docent 2 keer niet gehaald. Toch? Als het 1 docent betrof en 6 keren niet gehaald, dan kan je zeggen, ga een onderzoek inzetten. Maar sommige studenten hebben 6 keer tentamens gemaakt bij 3 verschillende docenten. En het vak is toen niet gehaald.
Wanneer wij soms bepaalde cijferlijsten bekijken en u doet een vak als infrastructuur en u hebt 7 onderdelen wiskunde in vakken en u haalt voor die 7 onderdelen van wiskunde continu een 2 en u doet het 6 keren, dan vraag ik het college zelf te oordelen. Waar trekken we die grens? En waarom zeg ik dat, mevrouw de voorzitter? Omdat wanneer wij later nu bezig zijn op de universiteit met het accreditatiebeleid en wij een universiteit willen zijn van iedereen moet maar studeren en iedereen moet het maar halen. En al doet iemand er 10 en 11 jaren over, 12 jaren over, dan kan ons accreditatie van onze universiteit eronder lijden. Ik zeg, mevrouw de voorzitter, op dit moment is een besluit genomen. Elke individuele case is bekeken. En voor de groep studenten van het collegejaar 2011 en 2012, die groep was niet op mijn bord meer, omdat die groep al was afgeschreven. Het was een groep studenten die met 7 en 6 vakken zaten. Dat is de situatie van de limieters. Ik heb er alles aan gedaan om het op te lossen. In mijn optiek is er veel veranderd, mevrouw de voorzitter. En we hebben een uitdaging als universiteit, of een uitdaging voor mij als minister, om te kijken hoe wij samenwerkingen kunnen aangaan met alle andere universiteiten, om docenten aan te trekken, om ook vakken te kunnen doseren die eventueel in Suriname als een struikelvak worden gezien. Maar ook andere onderwijsonderwerpen kwamen in de Nationale Assemblée ter sprake. Dit jaar is er een nieuw systeem toegepast in onderwijs. Alle avondscholen zullen op kwartaalsbasis om de 3 maanden een staat van lesuren indienen. En na de 3 maanden wordt de school weer geëvalueerd. Wat heeft de praktijk uitgewezen? Een avondschool begint in het begin van het jaar vol. En wanneer u soms naar de avondscholen gaat, dan ziet u in de periode van februari, maart lege klassen. En wat zien we gebeuren? Wij betalen docenten door, omdat wij altijd de staat van lesuren bekeken op jaarbasis, schooljaarbasis. Dit jaar is het beleid gewijzigd. De school begint in oktober. U wordt opgebracht als leerkracht voor 3 maanden tot en met december. Na december kijken we weer hoe de uitval is binnen. Want u weet, het zijn werkende groepen. Sommigen zeggen, ik wil niet meer door. Alle soort situaties krijgen we. En dan gaan we weer kijken wat het bestand van de leraren wordt, zodat we bezuinigen op de personeelskosten van onderwijs. Etnel. Dank u wel, voorzitter. Ik heb ook naar de minister geluisterd en hij gaf ook aan dat eigenlijk er een structureel probleem is binnen ons onderwijssysteem. Maar een van de zaken die ik ook wens aan te geven aan de minister, en ik hoop dat we het echt kunnen aanpakken, zijn de leermethodes op de middelbare scholen. Een van de belangrijkste aspecten die ik zelf heb meegemaakt, omdat ik studenten begeleid bij hun afstuderen op hbo-niveau, is dat de studenten eigenlijk een methode hebben van, als ik mijn lessen krijg, moet ik het leren en dan moet ik eigenlijk komen en ik maak een repetitie. Op de universiteit heb je een totaal andere methode van leren. En ik wil dan voorleggen dat eigenlijk met de middelbare scholen er een manier wordt gezocht om de leermethodes anders te geven aan de studenten. Zodat wanneer zij op de universiteit of op elk ander hbo-niveau komen, dat ze ook begrijpen dat ze anders moeten gaan studeren. Het onderzoekend leren is vreselijk belangrijk op de universiteit en op de hbo-opleidingen. En wat krijg je daar? Dat de studenten eigenlijk, wanneer ze daar komen, helemaal aan hun lot worden overgelaten. Er is totaal geen begeleiding. Ik zie ook
vanuit de universiteit, de studenten, het studentenbestuur, dat ze ook beter gaan werken. Vroeger had je studiebuddies. Waar zijn die aspecten om de studenten te begeleiden? Vooral de eerste groepen. Dus minister, hierbij vraag ik u te kijken naar de leermethodes en ook te kijken naar de manier waarop de studenten worden begeleid op de universiteit. Want dat is een heel groot probleem. Jogi. Bedankt, voorzitter. Voorzitter, er is al genoeg ontwricht in het land door het beleid van de regering, voorzitter. We willen niet hebben dat het onderwijs ook wordt ontwricht en vraag de minister om zijn inzichten te geven, voorzitter. Zijn licht te laten schijnen op hetgeen door het lid Bouwvahien naar voren is gebracht. Misschien is de minister op de hoogte van wat er zich afspeelt nu op dit moment op de universiteit, de voorbereidingen, voorzitter. Maar ook met betrekking tot de fusie van de Milo-scholen. Dat is heel helder, voorzitter. Maar met betrekking tot transport, geachte lid aan de overkant heeft daarover gesproken. Voorzitter, er zijn ook scholen in Saramaka studenten die de avond middelbare scholen bezoeken, voorzitter. En het was voorheen zo dat door bedrijven het transport op zich werd genomen. Maar vanwege de financiële situatie waarin wij thans verkeren als land, voorzitter, hebben die bedrijven zich teruggetrokken. En de studenten die zitten met de handen in het haar, voorzitter. Dus transport is niet gegarandeerd. Er is helemaal geen transport voor die groep van studenten. Het gaat om meer dan 150 studenten, voorzitter. Er gaan ondernemers kapot in het land, dat weten we. Willen we hebben dat meer bedrijven over de kop gaan, voorzitter? Laten we die overheid oproepen om haar minimale plichten, waarin zij moet voldoen, voorzitter, dat zij voldoen aan de minimale plichten, voorzitter. Dank u. Dank u. Weet u wat wij in feite doen, mevrouw de voorzitter? Een kleuter, iemand, een leerling, een student is 6 jaar, 5 jaar, steeds, laten we kijken, 4, 5, 6 jaar. En komt in klasse 1, wat wij noemen leerjaar 3. En blijft zitten en ziet al zijn schoolmaatjes overgaan. We zijn al bezig traumatisch dat kind een etiket te geven. Dus we moeten dat systeem gaan veranderen. Dus lid Etnel, ik ben bezig ermee. Inhakend op het feit van lid Jogi. Er is een bespreking geweest tussen de minister van Financiën, met de minister van Onderwijs hier en de vicepresident. En er is een voorstel ingediend om zaken vlot te doen verlopen in betaling van busvervoer. En uiteindelijk heeft de minister van Financiën mij beloofd van er komt nooit meer een probleem dat bushouders niet zijn betaald. Ik ga niet praten voor mijn collega, maar ik geef u aan dat we erover hebben gebrainstormd. Ik denk dat u ons duidelijk heeft beantwoord. We hopen dat u met de studenten praat, want ik ga u zeggen, de issue van ADEC, zolang als ik in het parlement zit, en dat is nu echt 20 jaar, is het een continu vraagstuk. Het moet ophouden, minister. En het gaat alleen ophouden als de studenten inderdaad hun stem laten horen. Of ze actie moeten voeren, dat weet ik niet. Maar we moeten met ze praten en we moeten hier praten. We moeten structurele oplossingen voor het vraagstuk van ADEC vinden. Het vraagstuk is een structureel vraagstuk. Het duurt te lang. Ja, dus minister, regering, ik doe een beroep op u. Praat met de studenten, kijk wat er kan gebeuren, want vraagstuk, het kan niet doorgaan. Ja, minister. Mevrouw de voorzitter, ik heb een oplossing. Maar het gaat afhangen hoe tof we willen zijn. Omdat we maar 1 universiteit hebben, dan denkt men soms niet op de goede nagesproken, er is geen keus. Maar misschien moeten we overwegen een open universiteit en een tweede universiteit en laat die concurrentie komen. En als het leeg loopt, dan loopt het leeg. Aan the Institute for Graduate Studies and Research, IGSR, van de Anton de Kom Universiteit is op donderdag 13 oktober 2016 Lianda Bonapart afgestudeerd aan de masteropleiding Spaans als vreemde taal. In haar scriptie beschreef ze een raamwerk voor het curriculum voor de bacheloropleiding Spaans aan het Instituut voor de Opleiding van Leraren. Haar presentatie was in het Spaans.
una propuesta curricular para la carrera de español como lengua extranjera en el Instituto de Formación de Profesores. El motivo para esta investigación fue que, en primer lugar, el Ministerio de Educación exige del Instituto de Formación de Profesores. No se puede hacer una propuesta curricular sin hablar sobre el término currículo. Para este término existen muchas definiciones, acepciones, pero en este trabajo se parte de dos puntos de vista de este término. El uno, el currículo como un plan de estudio que incluye componentes como objetivos, contenidos, metodología y evaluación. Y el otro, ver el currículo como un marco organizado dentro del cual se llevan a cabo las decisiones curriculares. Pasamos a las partes del currículo. La primera parte es la filosofía educativa. La filosofía educativa como componente curricular es muy importante porque influye los demás componentes del currículo. Las otras partes se representan en el círculo de John McAllister. En este círculo ustedes pueden ver 3 círculos exteriores y un círculo interior. En el círculo interior, los objetivos están en el centro. Con esto quieren mostrar la importancia de tener objetivos claros en un currículo. Ahora la metodología de investigación. Esta investigación se ha hecho dentro de la investigación cualitativa descriptiva y los instrumentos aplicados fueron cuestionarios, entrevistas y el análisis documental. En la investigación participaron 25 personas, es decir, 15 estudiantes y 4 docentes de la carrera de español y 6 personas claves del Ministerio de Educación y de otras carreras y directivos del IOL. Algunas sugerencias de las personas claves y estudiantes. En primer lugar, hay que desarrollar un perfil de egreso para la carrera y también en el currículo incluir un módulo de investigación, incluir proyectos de intercambio con países de habla español, más TIC en las clases y una mejor conexión con la práctica. Dit voorstel is eigenlijk een basis om te gaan werken aan de daadwerkelijke totstandkoming van een bachelorcurriculum voor die opleiding. Bij mijn onderzoek heb ik dus gewerkt met instrumenten als enquêtes, interviews en documentenanalyse. En aan de hand daarvan zijn resultaten eruit gevloeid en met die resultaten gaan we dus nu aan de slag, want wat ik heb gedaan is een voorstel gegeven voor een curriculum. Toch, welke zaken moet je opnemen in je curriculum, zoals een studieplan, een duidelijke profielbeschrijving. Je moet ook de infrastructuur hebben, ook rekening houden met de omgevende behoeften. Zijn die zaken die zoal in mijn voorstel voorkomen. En met dit voorstel gaan we, dus dit voorstel is eigenlijk een basis om te gaan werken aan de daadwerkelijke totstandkoming van een bachelorcurriculum voor die opleiding. De aanbevelingen en de conclusies die gedaan zijn op basis van het onderzoek. En bij de aanbevelingen heb ik aangegeven dat er vanuit het ministerie dat er een duidelijke visie op papier moet staan ten aanzien van vreemde talenonderwijs. Dat er ook op de afdeling curriculumontwikkeling dat men moet zorgen voor expertise voor deskundigen van het vak en dat men ook vanuit op het IOL moet men eigenlijk zorgen voor de nodige infrastructuur. Bij constructivisme is het onderwijs, staat de student, de lerende centraal. De student heeft een actieve rol en is verantwoordelijk voor zijn eigen studieproces. Dus de docent heeft meer die rol van coach. En bij competentiegericht onderwijs dan gaat het erom, dan heb je een combinatie van kennis, vaardigheden, kunde en waarden.
Het is eigenlijk, het gaat om integrale vorming van de studenten. En er wordt ook gekeken, vooral bij leraren, kijkt men ook naar de soms specifieke competenties, beroepscompetenties. Je weet dat het ministerie, zij maken beleid. Ja. Hè? Ze maken beleid en op basis van hun beleid ga jij dan zaken ontwikkelen. Er is geen omschreven visie op papier. Dus wij gaan dan met een voorstel komen en dan in conclave treden met het ministerie. Ik ben verbonden aan de opleiding Spaans op het UL, dus we gaan nu werken aan het curriculum. Bij deze mag ik als eerste Lianda feliciteren met het resultaat. Zij is afgerond gekomen op een 8. En we zijn natuurlijk heel blij met dit resultaat. Mevrouw Bonapart heeft een afstudeerpresentatie verzorgd. En de presentatie is gevolgd door de hoofdbegeleider vanuit Colombia. En we hebben het met z'n allen beoordeeld. Het is een hele mooie presentatie geworden. We zijn eigenlijk tot het naadje gegaan. In die zin dat wij het ministerie van Onderwijs ook erbij hebben betrokken. Betrokken in die zin dat het ministerie van Onderwijs voor een curriculumraamwerk moet zorgen. En vanuit het raamwerk kan er werk verzet worden om te komen tot een curriculumplan voor de opleiding Spaans aan het IOL. Dus mevrouw Bonapart die heeft aardig wat voorwerk verzet. Ze heeft een 8 gekregen, of die 8 heeft ze niet gekregen, sorry. Ze verdient gewoon die 8. En dat wordt herleid vanuit haar onderzoek. Ze heeft een theoretisch kader opgebouwd, ze heeft onderzoek verricht onder de docenten van het IOL, onder de studenten en andere personen die ook betrokken waren bij het onderzoek, buiten het IOL. Nou, daar heeft ze mee gesproken, daar heeft ze onderzoek gedaan. En dat onderzoek is goed bevonden, het heeft een behoorlijk gewicht en daar is er een cijfer aan toegekend. Ze heeft een goede presentatie verzorgd en al met al is het een 8 geworden in samenspraak met haar hoofdbegeleider in Colombia. Ten eerste wil ik de heer daarboven bedanken voor dit resultaat, want zonder zijn kracht en wijsheid zou het niet lukken. Verder mijn gezin, die eronder heeft moeten lijden op bepaalde momenten. Mijn jongste dochter Jenny zei nog van mama, een jaar lang schrijf je een scriptie. Zo lang, je bent nog niet klaar. Elke dag scriptie. Ook in de vakantie. En ik zei van ja, je moet, wanneer je straks daar bent, dan ga je zelf merken. Ook mijn collega's, iedereen die hier aanwezig is, die op welke manier dan ook een bijdrage heeft geleverd aan dit resultaat. Mijn hartgrondige dank. De social media site Facebook is met bijna 2 miljard gebruikers wereldwijd zeer populair en ook in Suriname. In deze reportage een overzicht hoe het allemaal begon, meer dan 12 jaar geleden in de Verenigde Staten van Amerika. Vandaag het tweede en laatste deel. In 2006, Mark Zuckerberg rejected a $1 billion pitch from Yahoo when MTV pushed the ante even higher. Michael J. Wolf was CEO of MTV Networks. Mark had taken me on a walk around Palo Alto and shown me his apartment. And afterwards, we sat down for lunch, and I told him we'd be willing to pay as much as $1.5 billion to buy Facebook outright. His answer was, I think it's worth a lot more. And besides, you've seen my apartment. I don't really need that kind of money. And at the same time, I may never have an idea as good as this one. So I'm not that interested in selling. There was internal strife around it, no question. There were a lot of people who wanted to sell. Ultimately, Mark decided to turn down the offers. Zuckerberg wasn't ready to sell because he had some ideas that he thought would make Facebook even more popular. One of them was called Newsfeed, a kind of real-time wire service of updates about what users were up to. Newsfeed is what everybody is doing at that point, or what they're posting, what they're linking to, the world that they live in, which is really what a newspaper is, right? It's a living, breathing newspaper of people around you. But many Facebook users thought that newspaper sent out too much information and violated their privacy.
750,000 of them launched an online protest. To say that it was unpopular at first is a dramatic understatement. They were under siege at the office. They couldn't leave. They were surrounded by news trucks. Almost 10% of our user base at the time joined the Students Against Facebook newsfeed group. Zuckerberg was forced to apologize. He wrote his apology note himself. It was probably a good learning experience. When Facebook changed some of the privacy controls, it was an overstep. I do think he takes those seriously, but I do think that he's willing to continue to overstep for the purpose of making a product that he wants to make. The apology was not a surrender. Zuckerberg was sure that users would get used to this new level of sharing, and he turned out to be right. After tweaking Newsfeed, it became one of the most popular elements of the Facebook experience. It just happened that the first time I ever met Mark was 2 days after that happened. And I can tell you, even though his members were in open revolt, he was not the slightest bit flustered. He had complete confidence that everything was going to work out all right. Zuckerberg decided it was time to take Facebook beyond its college roots and introduce it to the general public. The response was stunning. Membership doubled, shooting up to 12 million by 2006. Zuckerberg radically altered the Facebook experience again, when for the first time the 23-year-old CEO invited programmers from around the world to develop apps for Facebook. It was another turning point, expanding Facebook from an insular world of information to a platform. And it was like the gold rush. You open up this wonderful platform and in comes every kind of developer with every kind of idea, from video sharing to games to things that blinked to things that turned into, ballerinos and hippos and just every kind of fun, wonderful thing. The platform companies or the operating system companies always do the best. I mean, think of Microsoft. It had this ubiquitous Windows platform, and all these other companies wrote programs for Windows. Facebook's really trying to create itself in that model. And in 2007, Microsoft itself entered the picture. This time with a deal Zuckerberg couldn't turn down. And for the first time, the world got a glimpse of what Facebook may really be worth. By the time people were finally getting used to the idea that anyone would pay $1 billion for Facebook, Microsoft comes along and pays $250 million for 1.6% of the company. It was outrageous. It valued the company at $15 billion. This took Facebook from a thing that a lot of people use to a thing that everyone was talking about, the $15 billion company. But for a $15 billion company, Facebook was only making a meager $30 million in profits. To remedy that, Zuckerberg announced a sweeping new advertising system in the fall of 2007. One part of it let companies set up their own Facebook pages and advertise using social ads. Lou Kerner covers social media and owns shares in Facebook. Social ads on Facebook are ads where they would say that your friends Meg and Ryan like Virgin America. And it turns out, not surprisingly, that when you see that your friends like a product, you're more likely to click on that ad. So social ads have been very successful on Facebook virtually from the beginning. But another part of Facebook's new advertising plan, Beacon, gave users far more than they wanted, and they let Zuckerberg know about it. Zuckerberg's made a lot of mistakes. The next mistake, which was a really big one, was Beacon. You go to a third-party e-commerce site and you buy something, and unless you tell it not to, really quickly, it's going to go back and tell all your friends that you just bought a diamond engagement ring. And obviously, that sort of secret revealing can cause a lot of trouble. There was the great rallying cry that Facebook ruined Christmas because suddenly everyone's purchases were being broadcast to their entire network. Zuckerberg really tried to defend it for a while. It took him a while to realize how wrong it was. On December 5th, 2007, Zuckerberg made another apology. He had overreached yet again. But as with previous mistakes, it wouldn't really matter. Facebook was just too popular. And it wasn't long before Zuckerberg was loosening up the network's privacy controls one more time. More than 4 years after co-founding Facebook,
Zuckerberg still seemed uneasy in the public spotlight. What's your next thing you're going to do? Get bought? No. None of these rumors are true, right? This is making me feel very uncomfortable. All right. By 2009, rumors were indeed swirling that Facebook would go public. Instead, Zuckerberg took money from a new investor. Yuri Milner, CEO of the Russian internet investment firm Digital Sky Technologies, offered a $200 million deal for just 1.9% of the company. Deals of that size are kind of never easy. There's a lot of back and forth. This deal was about the vision that we shared, how big this company can get. Everything else was sort of secondary. Milner's investment allowed Facebook to continue to expand, and it kept the development of the company firmly in the hands of its founder. Zuckerberg knew that pushing Facebook advertising even further was the key to continued growth. For years, Zuckerberg believed that Facebook was in a unique position. Today, even with the most advanced advertising systems that exist, they only have estimates of what someone's gender might be, or what someone's age might be, or what they might be interested in. But on Facebook, we know exactly what gender someone is, and exactly how old they are, and exactly what they're interested in. Jeremy Smith is Chief Strategy Officer for Second Market, a company that brokers shares in privately held companies which cannot yet be traded on the public market. What makes Facebook so desirable from the perspective of advertisers is that they are able to accumulate information on their users like nobody else. The funny thing is, the users don't really view it as data. It's themselves. It's their information. It's their lives that they're putting on there. But as far as advertisers are concerned, it is the holy grail of data. Pushing the boundaries of that holy grail of data was about to get Zuckerberg in trouble again. In December 2009, he revamped the privacy settings for Facebook's then 350 million users. Unless users individually restored their settings, previously private information was now available to everyone on the internet. Many people just sort of took that default and somewhat inadvertently allowed a lot of their information to become public. And many privacy advocates believe that they didn't explain that or disclose it sufficiently. A firestorm of complaints from users and consumer groups forced Zuckerberg to backtrack again, sparking concerns in Congress. We are here today to urge Facebook's creator and CEO, Mark Zuckerberg, to revisit this new policy as soon as possible. We believe Facebook should reverse its policy to begin exploring guidelines so users know upfront what's happening. Adding fuel to the fire was the surfacing of still more instant messages. Business Insider published messages they said showed a friend asking then college-aged Zuckerberg why people shared their emails with him. Zuckerberg's response was curt and profane. I asked him point blank about it, and he was very embarrassed by the fact that he had sent these IMs. Less than 1 month later, he was put on the hot seat in a memorably awkward interview at the All Things Digital conference. Do you feel like you're violating people's privacy? There were real learning points and turning points along the way in terms of building things. If I knew what I knew now then I hope I wouldn't have made those mistakes, but I can't go back and change the past. I can only do what we think is the right thing going forward. Anybody who's ever kind of doubted what Facebook is about or want to question his integrity, they can keep pointing back to that, right? To that instance of like, I can't trust that guy. That is going to be our check on him for as long as he remains CEO, and in charge of that company. It's going to be like, okay, you're not that guy. Well, prove to us that you're not that guy. Chris Hufnagel, the director of privacy programs at the University of California, Berkeley, believes Mark Zuckerberg purposefully pushes the envelope on privacy. In most situations where a company does something that's unpopular, they have blowback. They lose the ability to do something. But in Facebook's case, we have something I call blow forward, where they take 2 steps forward, there's some type of public reaction, and they just take a little step back. And so over time, they've been able to open up profiles more and more. Mark does not think you should be a different person at work than you are at the bowling alley.
in bed, at school. You know, he basically thinks you should be consistent across all these environments. So that's a very radical view for many older people. By the time Mark Zuckerberg turned 25 in 2009, he had accumulated so much notoriety, wealth, and power that author Ben Mezrich had written a book about him and the founding of Facebook. This story started for me at an email I received just out of the blue to my website, and Eduardo Saverin was angry. He wanted to tell his story. He had co-founded Facebook with Mark Zuckerberg, and then he said had been kicked out of the company, and he felt betrayed, and he wanted to talk. Saverin talked to Mezrich for 6 months about a lawsuit he'd filed against his former Harvard classmate for diluting Saverin's share of the company. According to Mezrich, Facebook found out Eduardo was talking to him. And they essentially settled with Eduardo. Nobody knows for sure what happened, but what I've heard is he got 5% of Facebook, and he had to sign an agreement that said he would never speak to Ben Mezrich again. But Mezrich already had enough material for his book. My proposal had leaked out on the web. Aaron Sorkin saw it. Scott Rudin saw it. So Sorkin immediately signed on to write the screenplay, and everything happened very quickly from there. The pre-release publicity surrounding the movie also seemed to force Zuckerberg to go on a PR offensive. The previously press-shy Zuckerberg was suddenly everywhere. If you build something great, that's what people care about. When people don't care about what someone says about you in a movie. He gave Oprah a tour of his house in 2010 and announced on her show a $100 million donation to public schools in Newark, New Jersey. $100 million. $100 million. The social network opened in wide release on October 1st, 2010. People want to go on the internet and check out their friends, so why not build a website that offers that friends, pictures, profiles? I'm talking about taking the entire social experience of college and putting it online. Zuckerberg complained about his on-screen portrait as a ruthless, socially challenged power geek with no friends. He said there were factual errors in the script. Frame it as if the whole reason for making Facebook and building something was because I wanted to get girls or wanted to get into some kind of social institution. And I mean, the reality for people who know me is I've actually been dating the same girl since before I started Facebook. They just can't wrap their head around the idea that someone might build something because they like building things. Though he initially said he wouldn't see the movie, Zuckerberg ended up taking his entire staff to it. He even showed up on Saturday Night Live. You ever end up seeing the film, the Social Network? Yeah, I did. Cool. Yeah. Oh, thanks. And what did you think? It was interesting. Thank you to the Hollywood Foreign Press for this extraordinary honor. The Social Network won a Golden Globe Award for Best Dramatic Picture, as well as 3 Academy Awards. First Tunisia, now Egypt. What's next? But to an increasing number of people around the world, Facebook wasn't just a Hollywood movie. It was affecting real life. In late 2010, demonstrators started taking to the streets in Tunisia and later in Egypt to protest their repressive governments. By this time, more than 70% of Facebook's 500 million plus users lived outside the United States. In Egypt, one flashpoint for the anger was a case of police brutality. At the center of the protests was a Google employee who ran a Facebook page. Wael Ghonim was the manager in Egypt of a page that was a memorial to this guy who had been beaten, tortured, and killed by the secret police. And that group became very, very large, many, many hundreds of thousands of members during the period leading up to the revolt against Mubarak. Facebook expedited the ability of people to express their dissatisfaction, which clearly sped up the process of these revolts. The governments of Tunisia and Egypt fell. Protesters expressed their gratitude to Facebook on the streets. One named his newborn daughter Facebook.
and Wael Ghonim sang the social networking site's praises on CNN. I want to meet Mark Zuckerberg one day and thank him. I'm talking on behalf of Egypt. This revolution started on Facebook when hundreds of thousands of Egyptians started collaborating content. You know, like we would post a video on Facebook. It would be shared by 50,000 people on their walls within a few hours. Facebook itself was very quick to try to distance themselves from that political activity. I mean, obviously, they supported it, but they don't really want to be seen as a tool of change because obviously Facebook wants to be active in regimes like China. They don't necessarily want themselves viewed as a tool of insurgency. Zuckerberg has taken on a personal goal that might help him with his mission to connect the world. He says he spends an hour a day studying Chinese, which could potentially help him gain 1 billion new friends. It's the fastest growing and the biggest internet market in the world. There are hundreds of millions of users, and his mission is incomplete if he's not in China. Mark Zuckerberg's power had never been greater, and once again, speculation grew that he would take his company public. Despite enormous pressure, Zuckerberg has been hesitant to pull the trigger and cash in. 100 years, 200 years from now, what's going to be more important? The money, right? Or the fact that he has had this kind of impact? Or the fact that he's, you know, executed and developed and helped evolve this thing that is more than just a technology site and it's more than just a website. And so I think that's why it's never been about money and it's never been about status. When companies go public, it's a tremendous strain on the management. And in fact, on top of all of that, when you go public, you open yourself up to even greater government scrutiny. Aware of that scrutiny, Facebook has amped up their presence in Washington with a team that includes several former White House aides and influential Capitol Hill insiders. Political official after political official will tell you, if you are absent from the debate, you're likely to be the person who kind of gets cut out. And so presence in that debate, particularly when Google and Yahoo and Microsoft and a number of other very large players are spending a lot on lobbying, is a mistake. Today, several Facebook founders, including Mark's friends and classmates, have left the company to start new ventures on their own. They've been dubbed the Facebook Mafia. But much of Silicon Valley talent is on their way in. Top programmers are leaving companies like Google to be a part of Zuckerberg's momentum. And Facebook and Google, the two internet behemoths, are competing in other ways. Ryan Single is a staff writer for Wired magazine. Facebook and Google's relationship is pretty simple. They just don't like each other. They're really, they're competing cultures. Facebook was sort of young, brash, wild, and Google is like, an algorithm company. Like, these are guys that, like, any problem, there's got to be a way that they can write a little algorithm that'll fix it. It's clear that Google missed the rise of social, and Eric Schmidt has admitted to being flat-footed around Facebook and around social. They've tried a number of things, most spectacularly the Buzz social network. That just hasn't worked. Then, in May of 2011, Facebook was embarrassed when it was revealed that they had launched a secret attack on Google. Facebook is doing damage control after revelations it hired a PR firm to plant negative stories about Google. Facebook claimed publicly it was not a smear campaign, but the exchange revealed just how vicious the competition has become. The whole Burstyn Marsteller flap was really just an in-your-face expression of the animosity that has sprung up not only between these two companies, but almost the personal Shakespearean drama that's playing out between Google and between Facebook, which frankly has a lot of former Google execs who would like nothing more than to supplant their former company. You can't underestimate how driven Mark Zuckerberg really is. He says his mission is to make the world more open and a better place. His mission is also to be number one, right? He wants to be, inscribed on granite above Bill Gates, I think. He is well on his way. Like Gates, another Harvard dropout, Zuckerberg is a fierce competitor. He moved quickly to vanquish rivals Google and Twitter with a stunning acquisition in April 2012. Instagram is off the market in an instant. Facebook likes the photo sharing app so much it's paying $1 billion for it in cash and shares ahead of its IPO. But the app is free and has little known revenue. Still, Facebook may need Instagram more than Instagram needs the money.
Instagram has become a photo-sharing competitor and a social network all its own. It was considered a radical and defensive move. Facebook cannot take any chance that any other social network oriented toward photos could really get traction that would compare to theirs. And I think, so there's a preemptive quality to this. Also, I think almost certainly Google was interested and probably maybe forced Facebook to act now. 1 month later, Facebook finally went public in the largest IPO on record for an internet company, making Mark Zuckerberg a multi-billionaire. This is an awesome moment. The CEO in hoodie and sneakers retained tight control of his company with 57% of shareholder voting rights. Facebook has literally changed the world. We've moved from the country to the village to the town to Facebook. It's just getting started, too. I think it's just going to get bigger and bigger and bigger. For a site that's able to move from the dorm room to a site where, my 80-year-old mother and myself and my chiropractor and my third grade class all reunites on the site and we all have something to talk about, it's an achievement. Zuckerberg is just as visionary as Steve Jobs. He's going to prove just as influential as Bill Gates. But he's not dealing with a piece of gadget. He's not dealing with some program. He's dealing with our lives. He's dealing with our identities. So that's why I think we're all going to have to kind of keep him in check, in a way. We make decisions at Facebook not optimizing for, what is going to happen in the next year, but what's going to set us up to really be in this world where every product experience that you have is social, and that's all powered by Facebook. Wampinga no mo bravo no kanya edu anu orele kismo nyamena ngapinga yusa ondro peni futuro manasari futuro